Kom bij je lekker eten maar uit. En we ben je bij de Waadzee. Het is roezig waar en wij gaan uit op mosterd. Lekkere mosterd. En dan doe ik Joet, mij, Boukje. En Boukje, van waar zullen wij de pan op het vuur zetten? Varusheid en varusmet. Vertel me even, waarom is dat dan zo bijzonder? Die staan al 40 jaar in het Ameland een veerhuis, zetten hun altijd van orenmeesken in. En ik wil nog een keer voor hun geweest nemen. Te gerne eten zien. Ja. Wij gaan naar de boot, naar Ameland, op mosterd uit. Kom Bouk. Tje, wij hadden deze wettertaxi regelen van Warenborg. Boukje. En hier hebben we onze kapitein. Ja, Wouter van Beek. Wouter, dat is onze kapitein, Joert. En Wouter, hoe lang duurt het vanaf op Ameland binnen? 12 minuten. Oh, meesken. In 12 minuten binnen wij op het Ameland. Boukje, nou, daar reddingsvest maar ook niet. Want, ik vertrouw het niet. Ja, doe maar. Oh, maar wat even wachten. Ik bloes neer. Kan mij niks gebeuren. Kom Boukje. Nou Wouter, hartelijk bedankt. Geen probleem. Helst de briefjes, ik ben weer om. Dan ben je altijd klaar. Ken het beter nou hier. Boukje. Dankjewel. Mosterd. Tje, daar ben we dan, bij de molen op Ameland. De verwachting. Dan verwacht je er heel wat van je, hè, van die mosterd. Bouk, Zeker. komt ie maar. Goedemorgen. Goedemorgen. Jan. Is jouw twarte naam Abraham? Ja, Dit is Boukje. Goedendag, Baakje van de. Jan. Hoi. Wij willen alles weten van mosterd van Ameland. Dat kan. Dan gaan we nou naar de mosterdmakerij en dan zie ik je alles vertellen. Bij mij benijd. Boukje, en achter die man, Jan, pak je voorop. Mosterd zie je. Jan, Ja. het is bijna spannend. Ja, mooi hè? Het is prachtig joh. Hoe ging dit dan wat Nou, dat is heel eenvoudig. Wij hebben hier een boer die voor ons de mosterdzaad verbouwt. Ja. Op Ameland, dus we hebben eigen mosterdzaad. Amelander mosterd. Amelander mosterdzaad. Het zwarte, het Oriëntaalse en het gele. Het zwarte, dat is de pittigste, want er zit de meeste olie in. En van daaruit krijg je de smaak. Nou, hier hebben we dan het basisrecept voor de mosterd. Dat is water, azijn, zout en mosterdzaad. Hoeveelheden, dat vertel ik niet, want dat is ons geheim recept. Maar van hieruit kunnen we dus ook, als we dit maken, meerdere soorten mosterd maken. Het zijn met duindoorn, het zijn met cranberry, het zijn met knoflook. En wat je maar wil, met kaneel. Hoe lang moet dit zo staan? Minimaal 48 uur. Want het moet er helemaal in trekken, denk ik dan, hè? ja nou, die zaadjes die moeten een beetje slap worden. Hè? Dat ze wat makkelijk kneuzen om die olie eruit te krijgen. Hast je van pittige mosterd, Boukje? Oh, zo pittig. Pittig voor ons nou. Dus ik zou zeggen, draai je maar die mosterd. Dus deze lepel voor je gooit het in het gat. Voorzichtig. Ja, voorzichtig. Niet in één keer, een beetje met mate. Net er niet een keer. Nee, een beetje met mate zo. Het is nog wat dun, nog wat water. Maar daarvoor doen we 3 keer. Ik dacht dat het is helemaal net moeilijk. Nee, dat is niet moeilijk. Dat recept, dat mag ik even hebben van jou. Zullen we het net krijgen? Ik heb toch niet charmes die eens even in de strijd gooien? Nou, dat misschien wel, maar wij vertellen het niet. Oh, ben je daar net gevoelig voor? Nee. Dan houden we sier genoeg. Had. De derde maling. Dus je draait hem 3 keer Ja, minimaal.
En dan liet je het nog een riepje. Ja. En dan komt het pas in potje. Ja. Wat prikt dat in de ogen, joh? Ja. Het is emotioneel werk, moest het maken. Dat is emotioneel werk. Ja. Geef mij maar zo'n potje mee, geef ik jou het recept van de mosterdsoep. Oké. En dan krijg ik het recept van de mosterd. Nou, ja, dat kan. Daar dacht ik Ja. al. Deal? Deal. Verkocht. Ik zou zeggen, heel hartelijk bedankt. U ook. En u? Nou, is dat raar hoe dit hier net, hè? Ze ben je wel fatsoenlijk op aan, hoor. Ja. Wij nemen de mosterd mee, maar de snelle boord waarom? Tegen dank. Bedankt. Dankjewel. Joep. Nou, we hebben hem, hoor. De mosterd. Allemaal aan de veerhuis. Gaat hem? Ordelijk huis. Verrassen. Absoluut. Zin on? Ja. Hartstikke goed. Wat had je bij die? Steenpaarden en appels. Waar is dat voor dan? Hak voor dus in het vooruit zien. Ja? Als verrassing, ze hebben Thomas en Freed eetrijkers van 20 en 30 man. En Oké. hier een excuus om binnen te komen. Wij gaan ze verrassen. Ze weten van niet. Nee, Dan haast het heel de regelen. alles. Zo voorop. Dank je. Ik geef maar niet mooi. Zo is je wat het lukt. Mooi. De paarden. En de appels. En nog een camera. En het stonden er vrolijk bij. Ja. En nog een hulpje. En nog een hulpje. kakhek maken. En dan Ja, dat dacht ik al. Right, ze. Ja, Henk. Dag Henk. Doe je dat? Ik ben hier dan. Ik ben zo fleurig. En wij en we hadden mosterd mijn om. En Boukje had het regen. Dat zei ik al. Want wij gaan Joer lekker van je niet zien. Ja. Boukje, wij maken aan de slag. We hebben het helemaal goed geregeld. Oh nee, clear. Dus hij en Mem die ben together op 1 februari 1990 in het bedrijf stapt. En eerst werd het alleen nog het cafégedeelte. En in 1990 hebben ze de restaurantzaal erbij gekocht. Dat was een huis en dat hebben ze verbouwd naar een restaurantzaal. Het bedrijf zit te keep. En het zit nog wat zien hier te keep. Dat is hij en Mem die hier er eigenlijk wel uit waar ze wonen. En ik zou het hun erg gunnen dat ze het nou kwijt rijden konden. En dat ze dan echt genieten konden van het leven. Dus Mem is een hele zwaargzame vrouw. In haar werk heel correct, pitje precies. Je had moeite om de controle het hand te gaan. Hij is wat een droktemaker. Die doet het ook elke keer graag naar het zinmaatje wel. En die is wat meer socialer optredend op een vakgroen. Die steek ik achter de bar en die had ik het meeste contact met de mensen. En die is er wat iepen erin. Ze staan heel soort voor de kleer. Ja. Van mij en van mijn broer ook. Daar is ik 1 keer in de week een slachter het huis heen. En we hebben de laatste jaren privé wat in om wat te verhapsteking kregen. En dan kunnen we altijd een beroep op hun doen. Dan is het eigenlijk sneeuw net te vallen. Ik zou het mooiste vinden als ze op 1 januari 2012 de hond helemaal vrij hebben zongen. Dat alles verkocht is, dat ze zelf een leuk huisje met een tuintje hebben. Wat dichter bij mij, wat beter. Maar dat is persoonlijk. En dat ze echt naar genieten kunnen. Wat maakt je van Joert? Ja, we gaan mosterd ophellen. En ja, wat maakt je van mosterd? Natuurlijk, een inkopperke, Boukje. Mosterd, sap. Natuurlijk, mosterd. Hoe maken ze dat? Van boter, van blom, lekkere frisse laurier. En dat zest even een beetje aan. Dan komt er een bouillon op, garnituur. Spekjes. Ja, een beetje uitbakken. Lekkere spekjes, wat verse preien erop. En natuurlijk onze Amelander mosterd. Doe het nou maar net man, want dan giet het dreig. Dan hebben we als haatgerecht dit vlees. Hast enig idee? Een haasje achter iets. Ze kunnen wel vertrouwen leren. Dat is het inderdaad. Het is een lamshaasje. En dat lamshaasje, daar geven we een beetje ombrien. Mooi jus. Time. Juist, tijm erbij. En er komt een mooie taart bij van Jerpel. Ja, Jerpels van de Klaai. Nou, hier is Heike Liek. Een reet Jerpeltje. Beeld staat hier. En dan maak je een heerlijke taart van met aai en remmen en lekkere cheese. Heerlijk. En de spinazie, die doen we de Joert als grien erbij. Vitaminen. Laten we even een wasje. Wij gaan aan de slag. Eerst de boter in de pannen.
Even smelten laten. Maar net kleuren. De siepeltjes erin. En de frisse laurier. Dan liet je dat eventjes een beetje onfruiten. Denk erom, net de heat, want het maakt net kleur. Dan wordt de sap eigenlijk een beetje bitterachtig. Dat maak je net. Het begint al, hè? Dat laurierbladje werkt. Dan doe je in één keer de blom erbij. Krijgt zo lang rieren tot het één grote bal wordt en dat eigenlijk de pannen helemaal skin wordt. Dus dat die bal loslaat van de pan. Oké, en nu komt de bouillon erbij. Eerst een licht beetje. En dan rieren. En nu 10 minuten goed terugsieren laten. En dan begint het heel langzaam te binnen. Boukje. Chef! Chef, zei ze. Had je geleerd die spinazie? Ja, lang. Al lang hè. Dan ben je maar vangen. Maar doe die spekjes maar even. Zo, ken je heel even lang. Had ik boter in? Nee, kijk zo. Het spek er nog in. Wel eventjes 7, het vet eraf. Anders wordt het natuurlijk vies te dreig. Zo, en dan heb je mooie, knapperige spekjes. Nou halen we de sap. Je had al even 10 minuten aan het sieren geweest. Nou, je richt hem even hierin. Zo. En dan riest er weer erop. Klaar. Maar nou maar er nog mosterd terug. Toch? Hij wie wel pittig, hè? Ja. Zullen we eerst eens even een ierskep mosterd er terug doen? Denk erom. Je kan het beter in krijgen keer erin, man, dan dat je het ervoor in eerst even proeven. Maar ja, want dan krijg je maar hoe nee. Doe eerst even de remmen erbij. Ja. Wat milder. Nou maar even proeven, want misschien mag er nog wat mosterd bij. Ja? Even proeven. Komt-ie. Tuut, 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 tuut. Zo doen je dat dan vroeger? Hij is heerlijk. Is ze? Ja. Maakt er niks meer bij? Nee. Dacht ik het net. Perfect. Van Ameland. Jerpeltaart. Van echte Friese klaarjerpels. Alsjeblieft mevrouw. Dag ik meneer. Nou, ik zal je even helpen, ja. Eerst een beetje op gang helpen. Mooi dit skilltje. Ja, ben je burgers. Oh, wat is Wilt dat? staan, stink? Ja. Ken men wat eten hier? Maar ik kan verschrikkelijk lekker eten zien. Ja? Daarom heb ik taai gekregen. Maar ik kan haar nooit treffen. Oh zo, dus het is van mij naar spannend dik. Ja. En wat doe je voor de kosten, Boukje? Ik ben freelance directie en projectsecretaresse. Zo, een hele moeder vol. Ja. En hoe lang doe je dat dan? Freelance, nou overleer. En daarvoor Oké. heb ik 10 jaar lang directiesecretaresse geweest. Ben? 2 Ja? Lutsen, 5 heel, Duitsen, 3 heel. Nou, wat een rijkdom. En gelukkig mens. Ja, Boukje. Nou moeten we nog eventjes die jerpels snijden voor de taart. En daar ga ik een heel handig apparaatje voor. En dat is dit. Dat is een mandoline. Verreden je me net weer om, want een mandoline is volgens mij een soort Kijk, een gitaar. muziekinstrument, Ja, ja. maar ja, schaven. En dan is heel makkelijk. Dan pak je de jerpel, die doe je hierin. En dan maar gewoon schaven. Zo. Trouwens even één ding, hè. Net was je die jerpels, want ooit keer het zetmeel eraan en het wordt wat binnen. Dus dat is wel belangrijk even. Dan heb ik dit korstdegen, dat keep ik saai in de winkel. Maar wel even dat plastic eraan halen. Dan moeten we eventjes deze invetten. Zo. Heb ik zo'n mooie spuitbusje voor. Dus dan eventjes een beetje hier lak. En dan deze zo. Er even, oh nee, zo. Even erin lezen. Dit is een beetje bij de kantjes omheen. Ja. En als alle deeg erin leidt, even met een vorken prikken.
Want de korstdeeg, dat wil omheen komen en we moeten het wat plat houden, dan wordt die taart zo grillig. En dan maak er even een vulling in die taart. Die makkest van aaien. Dan doe je remmen bij die aaien. Dan doen we er wat knoflook terug in. Goed kniepen. Hebben we wat in. Die. Zout en pieper. Eventjes losklapje. En dan doe ik de jerpels bij het beslag in. Zo. Zorg je dat alles er goed nog in zit. Deze erin. Een beetje verdelen. Zo. Hier hebben we er nog een beetje beslag oerhinnen. En als laatste cheese. Zo, in het midden van de oven zetten. Zo hard er met me wat bij hangen. Even aan de baas zitten? Nemen we een borrel. Zullen we dan maar even proosten, want daar hebben we maar even nog een. Hè? Want ik wil eens even van je weten dat we in. Net maar een leeg glaasje, man, maar dat kan je. Meestal zakken er kleur in, maar... Komt-ie. Proost. Hup. Zonnes. Dat bouwt. Zonnes. Wat vind je hem er nou van, met dat boutje van je neer? Hartstikke leuk. Nee hoor. Ja, en toen een rampel mee, maar Dat is heel. Ja, hè? we zongen even wat oors, maar... Ja. Ja. Nou, en wie het er verwacht ziet, is boutje. Nee, ja. Ja, Boukje zit vol me streken. Ja, Boukje Ja, zit ja, vol die me zit streken. vol me streken. Die Ja, vindt van ook waar het ze helemaal dan? wat oors zit. Van waar het ze dan? Hij. Hij die shirt even naar de kant op. En wat doen we nou? 40 jaar, haast 40 jaar horeca, bloeien we dat dan per jaar van? Ik hoop dat er nog een komt die nou echt serieus en bezig is aan mij de boel om te verkepen. Ja. Ja, hè? Ja. En wat gaan we dan, man? Dan zullen we hopelijk wat renteneren. Campingke. Ik zou je natuurlijk vertellen, want je moet er de horeca in. Dan kan je op 60 jaar dan kan je rentenieren. Oh, right, dan ben ik haast 64. Oh! Neem dan nog maar een stukje droege was. Dankjewel. En vind je het net een mosterd erbij? Want ik zou zeggen, Jim hoor ik je nog maar even praten, want dan doe je hem toch wel. Ik doe de keuken nog even in, want met de sap nog al maatje. En ja, dan moet ik dan hard terugkomen. De heerpeltaart is al klaar. En die kan even aangooien. Hier hebben we die spekjes. En die spekjes die kan je even mooi verdelen. Oer de sapwaarden. Dan doen we er nog een beetje prei op. Want dan gaat iedereen genoeg spekjes. En dan gaat iedereen genoeg green. Breien even in. En dan komen we maar de sap. De warm niet. De garnituur erin. En de hete sap de roer in. En dan kan je op tafel. Nou mensen, dan ben je maar momachtig aan tafel. Nou, net. Gezellig. Dan mag maar even weten wie dat al gaat binnen. We kennen er al te rijden. En hoe is het ook? Hutsen. Aha, en daar hebben we Boutsen. Doutsen. Dat zijn mooie namen. En daarnaast zit de broer Andries. Andries en Rimke. Rimke. En waar hebben we daar? Tom. Doe jij zeker bij Boukje? Ja, klopt helemaal. Dat dacht ik al. Nou mensen, heerlijke mosterdssap van Amelon. Ik zou zeggen, lekker eten. Proost. Heerlijk. Dat dacht ik. En proost hè? Ja, een echt kroegbaardje begint te proosten. Dat bedoel ik. En zo is het. Lesbol mosterd-sap? Nou, mooi. Heerlijk. Ja. Geweldig. Je hoort nog maar even pratende. Ik doe nog even de keuken in, want ja, er moet nog wat gebeuren voor het haardgerucht. Heerlijk laamsvlees.
het haasje, hè? Het fijnste stikje. Zout en peper erop. Pan op het vuur. En in de middelste, daar doen we even de spinazie in de bak. Beetje udelgoord. Moet net zo hutje, schuintje zo'n. De lamshaasjes er even in. Dicht schroeien. En dat is sauteervlees. Dus dat maakt even een beetje om en om. Nou de jus nog even, hè. Daar komt. Mooie verse tijming. En hoe kan het oortje wordt? Want daar gaat het de hele dag hoor. Je snapt het. Mosterd. En het geldt hetzelfde als voor de sap. Net te volle, want er kan altijd nog bij. Dan rieden we dat op. En daar hebben we die prachtige stukjes lam. En dan mag dat mooi roze van binnen wezen. En dat is het. En dan maak je het gerucht zo. Eerst een beetje van die frisse spinazie erop. Dan lezen we die prachtige lamsfilets erop. En dan doen we daar die lekkere jus in. En een lekker heerpotatie. Lekker lamsvlees bij Moster van Ameland in Howard. Lekker eten, hè? Mooie frisse spinazie. Lekker taartje van Jerpel erbij. Hartstikke fijn. Dat dacht ik. Heerlijk. Lekker, hè? Ja. Wat een feest, hè? Heerlijk. Ja. Geweldig. Nou, de eerste biljet dus ben ik al binnen. Maar bier hebben we al een jongens pakje mee, hè? Nou, dat is tenminste een makkelijke kroegbaar. Hoe smaakt het, Tom? Ja, heerlijk. Ken Boukje was al lekker eten, zie je dan net? Het komt echt in de buurt. Ja, dat vind ik ook. En maar het beste is een bloed toch altijd een mem, hè? Ja, dat zei ze, hè? Ja, dat is het wel. Is het lekker zacht vlees? Heerlijk. Nou, dat dacht ik. Fijn. En nou heb ik nog eventjes wat verpaken. Want wij zijn op het Ameland West. En meestal op Ameland is een heel speciaal slokje. Ja. Dus ik dacht, dat speciale slokje, dat is voor deze man. Tieren dank. Wezen, hartstikke mooi. En Dank je ik zou wel. zeggen, hou je haaks, hè? Ja, zeg het maar. Ja? Goed zo. Let's go zitten zetten. Zij is het, zij is het. En dan had ik nog wat moois voor Ida. Want ik ga voor jou een lekker boek. Het is namelijk lekker Ida maar Rijtse. Heerlijk. 4 seizoenen lang een prachtig boek. En ik schroei er nog wat moois in. En dat is voor jou, want toen bist hier de kok heb ik begrepen. En dan koken is dat de beste. Ja. Alsjeblieft. Mooi, dank u wel. Een soort willen ermee. Kan wel goed. Dit weer zo'n prachtige aflevering van Lekker Eten maar Rijtse. Oor die weer geweest zijn, want dan ben we er weer en dan verrassen we weer mensen. Hoi! Wij verstroepen u eerst eventjes. Nou. Ja, en nou is het hartstikke. Nou komt het erop op.